Je weer de 69e editie van het concours Hippiek in Boetenpost. Het evenement waarbij de Hienste topsport centraal staat, bestaat uit meerdere onderdelen en verschillende hichtepunten. Maar het waren prachtige kampioenschappen, dat zijn echt zeker de hoogtepunten. Het waren klavertje treien tuurhindes en het fjouwerspannen van de Friese hindes. En daarnaast hebben we ook nog de KFPS Nieuwelingencompetitie, de finale. Dus de hindes die het hele seizoen al in de baan binnen. En daarnaast hebben we nog een show met Mark-Peter Spaan, Grand Prix-ruiter. Die samen met regionale routes, jeugdroutes in de baan verschijnen en al hun talenten laten zien. Het concours is nevens de organisatie van grote betjutting van Boetenpost en de deelnemers. Ja, zeker. Het is natuurlijk een traditie geworden voor zowel de deelnemers als voor het publiek. Jarenlang komen mensen al van Heine en via soms zelf uit het buitenland om weer het concours te bezieken. Dit jaar werken we weer hetzelfde. Ja, dat is van grote betekenis voor Boetenpost. Nou, er is een volle publiek en ja, op gas, dat hebben we net met z'n vollen. Dat is, denk, maakt het ook wel mooier. En ik vind het juist heel fijn op gas. Mijn hinde springt juist beter. Dus ja, ik denk de entourage, dat maakt het echt leuk en het is dicht in de buurt, dus dat is leuk.